Team of the Season is nu iets meer dan 1 maand uit, dat is niet waar. Maar de eerste maand van Team of the Season, de maand mei, is wel afgelopen. En aangezien ik zo belachelijk veel Team of the Season heb gepakt, deels ook op jullie accounts, leek het mij leuk om een overzicht te maken, een soort samenvattingvideo van alle beste Team of the Season packs die ik tot nu toe geopend heb. Ik kan dat ook iedere maand gaan doen, dus van best of packs van iedere maand. Als je dat leuk vindt, laat het vooral weten in de comments hieronder. Laten we gaan voor de 1000 likes vandaag. Hopelijk heb je er zin in. Doe je een blauwpje omhoog. Abonneer op Trinity. Bijna 90k al. Holy shit. Laten we snel beginnen, jongens. Dit is de laatste van de 2, jongens. Dan laat ik weer wat andere packs. Hoppa, walkout. Kom op. Blauw, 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 blauw. Mooi. Weer een Team of the Season nummer 5. Kom op. Frans. Linksback. Roussillon. Roussillon. Lekker, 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 lekker. De eerste goeie. De eerste goeie Team of the Season nummer 5 is Roussillon. Oh, fucking ziek, man. We packen zoveel goede dingen. Maar dit is de eerste waar ik echt blij mee ben. We gaan meteen veranderen naar, hup, bam, 5. Oh mijn god. Zie, je kan er eentje achter zitten ook, hè. Dat weet je maar nooit. Dat weet je maar nooit. Even kijken. Nee, dat niet. Maar Roussillon. Oh, tradable. Hij is ook nog eens tradable ook, jongens. Wat zou die waard zijn? 160k. Lekker, joh. Oké, ei, neuspekkie. Kom op, Bram. Gaat het weer op het laatste pakketje aankomen? Wat is er voor pekkelijk op jouw account? Wat is er voor pekkelijk op jouw account, hè? Wat is Bram? Hè? Bram? Wat is er voor pekkelijk op jouw account? Wat is er voor pekkelijk? Ah, maat. Oh, dit is het McGin? Dit is McGin. McGin, lekker Bram. Lekker Bram. Lekker Bram. Dat is prima. Mag je blij mee zijn? Je mag je al blij mee zijn. Je mag je echt prima blij mee zijn. Ah, ei, de subs gingen refreshen. Zat dit ook nog op de 83? Ja. De subs geen refreshen, dat heb ik altijd. What the fuck? What the fuck? What the... What the fuck? What the fuck? 3 Team of the Seasons, een 1,45k pakket. Met Mac Gin. Lekker een gin tonnetje. Lekker, lekker 50k. Met een koepeltje, een mini koepeltje daarnaast. Lekker 30k. En daarnaast ook een low. Een lowe. Voor 30k. What the fuck? What the fuck? Het zijn wel 3 slechte. Maar eerlijk. Bram. Met het neusje. 2,4 miljoen coins. Je kan het gewoon bij elkaar kopen in principe. Maar als je een pack zou nog mooier zijn natuurlijk. Dus daar gaan we ook voor hopen voor jou. Je hebt veel coins. Je hebt een zieke team. Als je een team hebt. En we zien hier de vlag van België, Carrasco. Nee, dat is dit. Tot en met is de andere wereld. Die hebben we niet gepakt. Dat is ziek. Dat is lekker. Jongen, dat is mooi. 93 rated Tobi Alderwereld. Dat is een van de betere tot nu toe. We moeten er maar heel weinig. We hebben bijna iedereen uit het team al gepakt. Alleen Zlatan nog niet. En Alan en Ndombele. En we gaan openen met onze teen. Oké, we gaan eerst openen met onze teen. Heb ik een gat in mijn sok? Ik heb een gat in mijn sok. Oh, dat is keer, jongens. Oh. Wist je niet eens? Nou, maar niet uit. Oké, jongens, daar gaan we. 5, 4, 3, 2, 1, skip. En dan gaan we hem in de club zetten. De gat in de sokpack. Ja, ja. Die doe ik dadelijk. Hierna. Met 14 abonnees, jongens, we gaan hier een packje openen. Kijken wij naar Zlatan. Nee, wat zie je? Linksachter. Alex, Alex, Alex. Welkom, Alex. Welkom in de livestream. Ja, ja, je wordt heel hartelijk verwelkomd. Doe maar een handje. Precies, Alex. Zoveel welkom bij deze Alex Thijs kaart. Met 4 stats boven de 90. En zijn laagste stat met schieten 84. En ik merk dat ik wat meer moet drinken. En dan gaan we nog een 100k openen. En ondertussen doen we wat andere packs openen. Kom op, nu wel een walkout. Het is blauw, het is blauw. Oh, oh, Bernardo Silva. Bernardo Silva, Bernardo fucking Silva. Bernardo fucking Silva. Kom in mijn club, lekker man. Ja. Kom op, we hebben er eindelijk een. Oh, de frustratie zakken van me af. Is hij tradable, dat is de vraag. Is hij tradable? Oh my god, we hebben een goeie. We hebben een goeie gepakt. Is er een tradable pakketje? Kom op, alsjeblieft. Alsjeblieft, alsjeblieft, alsjeblieft. Is er een tradable pakketje? Is er een tradable pakketje? Ja, kom op, we hebben het. Lekker. Uit het tradable pack krijgen we Bernardo fucking Silva. Let's go boys, morgen hype in de chat zien. Ik ben fucking blij, want deze kaart is ziek goed. Die staat er ook lekker met zijn vuistie op. Ja, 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 Pogchamp, zeker weten. 650k, dit is lekker. Bernardo de Silva, the man, the myth, the legend. Oh, zie! Na het ultimate pakketje.
Na dat ultimate pakketje, come on! Lekker man, dit is lekker! Oh, dit is wel eventjes, oh, dit pet me wel even op hoor. Dit pet me wel eventjes op. Godstering Jantje, 650k! Man. Dus ik bijna 8 uur. Tijdens 8 uur gaan we sowieso een speler snipen. Ik ga wel alles helemaal niet verkopen. En misschien dat ik hem zelfs deze week niet kan gebruiken. 5, 4, 3, 2. Ah, ik wacht even. Ik wacht even tot die weg is. Be ready for Laka zetten. Je hoeft de pack niet te openen. Je krijgt toch Laka zetten. Oké, okay, Kai. En we hebben de 350 gehaald, Lacazette. Nou, Kai, als je gelijk hebt, hè. Kai, als je fucking gelijk hebt, hè. Niet Ierland, niet Engeland. Ik kan mijn stoel staan. Niet Ierland of Engeland, jongens. Alsjeblieft niet, alsjeblieft niet. Ja, Argentinië. Oh, nee. Oh my god, jongens. We krijgen Aguero. Oh my god. We krijgen Aguero, jongens. We krijgen Aguero. Vorig jaar had ik hem ook al, een 97 versie. En nu krijgen we 96 Aguero. Nee! Hoe doen we dit back-to-back? Oh mijn god! Deze kaart, jongen! Oh mijn god! We krijgen Aguero! Wat is nummer 4 of zo? Blauw. Ik ga Nolo doen. De kans is altijd nog maar 5% dat hij Premier League is. Ook veel kleiner waarschijnlijk. Maar je weet maar nooit. Als het maar niet Tawanda is, want die hebben we al gepakt. Hopelijk is het Premier League. Ik ga hem skippen en ik ga hem in mijn club zetten. De pack lukt vandaag is echt hoog, jongens. De pack lukt vandaag is echt lekker. Oké, kan ik kijken? We gaan het kijken. Ik heb hier een flesje zuur. Geen sponsor. En we gaan hem openen. Ik ben een echte alcoholist, jongens. Daarom zit hij recht naast me. Er staan er nog een stuk of 5. Niet zo grap. Eigenlijk. Ja, nou, ik ga ze niet allemaal erbij pakken, maar nee, grapje, jongens. Maar niet uit. Oké, ik kan me niet meer uitleggen nu. Ik ga gewoon die pack openen. We gaan zien wat we krijgen. 3, 2, 1. De pilspack. De PP. Speciaal voor Bram. Bram, alsjeblieft. Ben niet Engels of Iers, maar ben ook niet beter dan die van mij. We krijgen hieruit... Robertson! Daar ben je blij mee, man. Daar ben ik... Nou, nee. Nee, daar ben je niet blij mee. Daar ben je echt niet blij mee, want je hebt Tagliafico. Maar... ik weet niet. Je hoopte wel op Trent Alexander-Arnold, maar Robertson niet. Ik zeg het weer. De standaard pre die we maken. Geen Engels. Geen Iers. En nog een dingetje wat ook wel fijn is van de J, als ze het pack ook sneller openen, maar niet uit. Geen Engels, geen Ierse gamen. We gaan het zien. Wat krijgen we? We krijgen een walkout. Wat een verrassing. We krijgen een Premier League walkout. We krijgen Engels. Oh, right back. Trentje, lekker. We hebben geen Madison. Oh, dit is zo chill. Ik dacht we hebben Madison. Maar met Trent is hij heel blij, want hij had nu, had hij 84 Valencia. En die kan die upgraden naar 84 Trent Alexander-Arnold. Dit is ziek voor Stefanovic. Ik wil het eigenlijk niet weten. Ik wil het eigenlijk niet weten. Ik ben het kijken, maar ik kijk niet naar mijn scherm. Ik heb mijn handen voor de speler. Het mag iedereen zijn, maar ik wil gewoon niet weer iemand teleurstellen met een Doherty. Kan ik kijken? Ik zie 94 ratings staan. Dat betekent dat het sowieso prima is. 3, 2, 1. Oh, Lacazette! Dit is ziek! We krijgen Lacazette, jongen! Die wil ik zelf hebben! We krijgen Lacazette, man! Op een account van... Sven de Vries, ik heb jouw pack vorige week ook geopend. Nu krijgen we Lacazette. Yo, jij bent lucky man. En de pack komt dus door die 86.500, weet ik zeker. Ik kan jou ook. En ik denk, juist zo'n accounts die een laag, een slecht record hebben, krijgen vaak hele goede spelers, hè. Dus laten we eens kijken of dat inderdaad nu weer zo is. Laten we dat eens bekijken. Bernardo Silva. Bernardo Silva is goed. Bernardo Silva heb ik zelf ook gebruikt. Is een goede speler. Zijn passes zijn geweldig. Bernardo Silva... Heb ik zelf gewoon uit een normale pack geopend. Niet een Premier League pack. Ik kan namelijk op mezelf. Had ik Aguero. Maar nu hebben we een Silva. Dat is prima. Gaan we een elleboog pack doen. 3, 2, 1. Bam. Daar komt hij. En de elleboog packies zorgen. Als dit een slechte pack is, ga ik nooit meer een elleboog pack doen. Ja? Als dit een slechte pack is, ga ik nooit meer een elleboog pack doen. We krijgen Brazilië. We krijgen een doelman. Krijgen we Alisson? Ja, we krijgen Alisson. We krijgen niet Ederson. Gelukkig krijgen we Alisson. Want die Son is een team. Die is ook qua rating beter. Maar persoonlijk vind ik Alisson in FIFA slecht. Dus ja, ik weet niet of hij daar meer blij mee is. Maar hij linkt natuurlijk wel beter met Virgil van Dijk. Want die wil hij ook graag hebben. En Alisson stond al in zijn team. Is een van de spelers die hij dus eigenlijk al wilde. Wat dat betreft kunnen we blij zijn met de packen van Alisson. En ben ik eigenlijk nog wel tevreden met deze pack. Voor de rest heb ik bijna niks. Het valt wel, dat is wel raar, hè? Dat je maar zo weinig middenvelders hebt. We gaan eens kijken. Ja, we krijgen hem weer! We krijgen hem weer! Sergio Kun Aguero! Deze man, we delen de packluck met het Ford EA Juventus skateje. We delen onze packluck.
Ja, en Debbie. Oeh. Oké, dat kan niet. Man, ja, we krijgen weer een Sergio Kunic Aguero op het account van Hussein. Geen dollar en geen medicine. Daar gaan we. Ik heb het 100 keer gezegd bij een pack, geen dollar of medicine. We gaan eens kijken wie we nu gaan krijgen. Ben heel benieuwd. PSV Pizza wacht al heel lang. En zijn pizza wordt beloond door middel van... La Cassette! Lekker man! Oh, dit is ziek! We krijgen hem voor de tweede keer. Komt eruit als een oude opa. Maar dat doet er niet toe. Want op het veld rent hij wel heel snel. Sneller dan een oude opa. Kan hij schieten? Beter dan een oude opa. Dribbelen? Ook beter dan een oude opa. Physical? Even goed als een oude opa. Maar deze man, ja, daar komt hij. Koprolletje. Ja, daar staat hij. En jij kan wel wat spelers gebruiken als je... Gun even Son, zegt hij. Ja, die past daar lekker, hè. Oké, dan gaan we voor Son. Ik heb Son nog niet gepakt vandaag, hè? Dat weet je wel, hoop ik. Dan gaan we het nu doen. Eerder niet als laatste, zeg eens, Rick. Dus, Son. Please, Son. Ik gun het hem. Die hebben we nog niet gekregen. Dat zou heel leuk zijn. Ja! Oh my god, we krijgen ook echt Son! Dit is echt niet te geloven! Hoe dan? Maar nog altijd, we gaan er nog in doen. En die gaan we met onze Nosso openen. Jawel. Krijgen we back-to-back? Ik denk het niet. Al is de walkout vandaag wel heel erg goed. We krijgen back-to-back een walkout. Dat is al de vierde van de stream. We krijgen back-to-back een Team of the Season walkout. Dit keer krijgen we de vlag van Nederland. Centermeet. We krijgen iets bij Naldum. We krijgen een trainable bij Naldum op de kant van Bram. Oh my god, jongens. We krijgen een trainable bij Naldum uit het account van Bram. En net kregen we gewoon ook al bij Naldum uit zijn player picks. 450k voor Bram. Krijgen we 4 keer een speler à la niveau Trent of beter, dan hebben we 4 prima spelers gekregen. Nosso pack. Op 3. 3, 2, 1, bam. Nosso pack. Daar gaan we. Is hij nu wel goed? We krijgen hieruit... Oh, Sterling. Lekker. Lekker. 96 rated Sterling natuurlijk. Oh, dit is Chaldo. Ik doe het zelf even. Maar niet uit. Chaldo heeft Sterling ook gepakt. Die heeft 4 of 3 star, 4 star. Ja, weet je. Hij is al 96 rated. Heeft lekkere stats. Is lekker snel. Sterling sowieso zegt, ja nee, logisch. Dat snapte ik ook wel. Nice. Prima kaart toch. Veel springen. Op zich maar weinig koppen. Het is wel een leuke kaart. Als super sub kan je hem zeker gebruiken. Lekker. Gaan we pakken. Sterling in da klap. We krijgen uit de volgende. La Cassette en La Porte. Oké, nu is de vraag. Ja, welke gaat hij kiezen? Ik denk sowieso La Cassette. Dit is ziek. Dit is heel erg lekker. Dit is zoveel leuker om hier even op de kant van Chardo. Ja, jongens. Sowieso La Cassette. Natuurlijk La Cassette. Had ik maar La Cassette. We hebben dus 3 enorm goede spelers achter elkaar gekregen. En de laatste. Ja, sorry, Chardo, maar dit wordt Madison. Dit wordt Madison. Ik voel het gewoon aan. De laatste. Oh, Ederson. Oké. Dat is niet verkeerd. Ederson is altijd een prima keeper. Binnen 3, 2, 1. Mag ik een hype in de chat? De ultimate Premier League team of the season pack. We gaan voor Hazard en Salah voorop. 7 op 98 te gaan. We moeten de vlag zien. We hopen eigenlijk dan op de Belgische vlag. We krijgen in Nederland. We krijgen van Dijk dat is 96. Oké. Niks aan de hand. Nog niks aan de hand, jongens. Rustig aan. Want dit is een prima begin van deze spelers. 96 reten. Dat betekent dat hierachter nog iedere andere 96 reten speler kan zitten. Dan heb ik het over Aguero. Dan heb ik het over Aubameyang. Dan hebben we het over Mane. Dan hebben we het over heel veel goede spelers. Kunnen hier achter zitten. En we beginnen met 1,4 miljoen van Van Dijk. En die wil daar in zijn team zetten. Heeft hij first owner Van Dijk. Dat is leuk, dat is prima. We gaan hem doorklikken. Binnen 3, 2, 1. Zit hier dan een Auba achter, een Laka achter, een Aguero achter. We gaan het hopen, we gaan het zien binnen 3, 2, 1. Komt-ie. We gaan hem doen. Alsjeblieft. EA. Laat me geen Braziliaanse vlag zien. Dan ben ik enorm blij. Laat me alsjeblieft iets krijgen. Wat iets van waarde heeft. Alsjeblieft. We krijgen de vlag van... Oh, we krijgen Eriksen. Come on. Dit is niet de beste. Maar het is 1,1 miljoen coins. Dit is 1,1 miljoen coins. Op FIFA 18 heb ik ook zijn Team of the Season tradable gepakt op mijn account. Ook hij doet een derpje. Maar dit is lekker. En waarom? Want hierachter kan Van Dijk nog zitten. Hierachter kan van alles nog zitten. Een 96 rated kaart. Trouwens, hierachter kan Lacazette zitten. Hierachter kan Aubameyang zitten. Som. Dit is een begin van iets wat nog heel ziek kan worden. Ik wil het niet weten. Ik ga weglopen. Ik wil het niet weten. Dit kan zo ziek zijn.
Oké, ik ben weg. Jullie hebben het nu gezien, ik zijn nu in mijn club. Ik wil het oprecht niet weten. Het staat in mijn club. Het was geen dubbele. Dat betekent in ieder geval dat we geen Aguero hebben gekregen. Dus ja, ook, nou dat wisten we eigenlijk al toch, want Aguero is... Nee, Aguero is ook 96. Oké, dan hebben we geen Aguero, dat weten we zeker. Eén van die spelers moet hierachter zitten, maar dan ben ik heel tevreden. We hebben meer dan een 500.000 uit deze pack sowieso gekregen. We krijgen hierachter... Kostic en Gnabry! We hebben... What the fuck? We hebben fucking zieke pack, look! Deze pack is meer dan 1 miljoen coins. Deze pack is meer dan 1 miljoen coins waard. Gnabry, 500k. Witzel, 470k. Kostic, 90k, 500k, dit is meer dan 1 miljoen coins. Redelijks uitkrijgen, we gaan hopen op geen keeper op de voorkant, daar ben ik al meteen heel blij. We gaan het zien, ik weet niet wat ik moet doen, moet ik een lookpack doen? Moet ik een lookpack doen? Ik ga een lookpack doen, ik wil niet zien, ik wil zo geen Havertz. Alsjeblieft, ja, ik heb dubbel geluk als ik nu Kai Havertz krijg. Ik ga 5 seconden gaan kijken naar wie ik heb gepakt. Laten we echt hopen dat geen trap of sommer daar staat. En dan... Kan het Kai Havertz zijn? Als het Leo of Royce is, dan stop ik. Dan stop ik echt. Ik zweer, dan hebben we het dubbel pack gelegd. 3, 2, 1. En ik ga kijken naar mijn pack. Jovic. Jovic is 1 miljoen waard. 1,05 miljoen. We krijgen Jovic. Ah, shit. Ja, we hebben Eder Militao! Dit is lekker! Oh my god! Ik was echt zo aan het kijken en ik dacht van... Dit is lekker hoor! Ik ben... Ja, nu ben ik... Ja, nee, dit is gewoon... Ik wil krijgen Axel Witsel, maar die ga ik niet pakken natuurlijk, want die is 300k. En die Eder Militao is 900 fucking k, ouwe! Laten we hopen een goede speler. Ik gun het hem echt. Hij heeft goede packen de afgelopen weken. En we krijgen een Duitse. Een right wingback. We krijgen Da Costa! Lekker! De eerste goede speler is op de kant van Rick! 92 rated Da Costa, dat is misschien wel de beste rechtsback van de game momenteel. Rick, daar mag je blij mee zijn. Dat is een lekkere kaart. Dat is echt oprecht een lekkere kaart. 1,87 meter is die geloof ik. Enorm goed in de lucht. Berk, we kunnen dit. Let maar op, Berk, ik zweer het. Ik heb vaak op zijn kant goede spelers gepakt, hè. Dat wil je weten. In het verleden de FIFA 17, FIFA 18 tijden en nu op FIFA 19. Kijken of we het nog kunnen. We krijgen... Kai Havertz! We krijgen Kai Havertz! Oh mijn fucking god! We krijgen inderdaad Kai Havertz! Holy shit, man! Dit is ziek! Dit is fucking ziek! We krijgen de ziekste speler waarschijnlijk van de hele Team of the Season die tot nu toe uitgebracht is. De ziekste speler van de Bundesliga Team of the Season. En misschien wel, volgens een paar mensen, één of misschien wel de beste middenvelder van FIFA op dit moment. Berk doet het. Op Berk zijn account krijgen we Kaitje fucking Havertz. Oh mijn god, hoe dan? We openen deze pack met onze middelvinger. Dat betekent packluck. Dat betekent oprecht packluck. Heb je misschien nog niet vaker gehoord, maar dat betekent een Engelse vlag. Dat betekent even, ik voorspel het weer! What the fuck? Ik voorspel gewoon door een Sancho krijgen! Hoe de fuck weet ik dat? Ik snap er niks van. Ik weet niet hoe we dat doen. Maar vorige keer, ik weet nog heel goed dat we zeiden van ja, we pakken Son. We krijgen Son. Ik weet nog de player pick. Waar ik zei, nu wil ik echt heel erg Wijnaldum. We krijgen Wijnaldum. En nu, ik zeg, we krijgen Engelse vlag. Er is maar één speler met de Engelse vlag. Dat is Sancho. En we krijgen Sancho. Het is niet normaal. Dit wordt een nieuwe. Dat ga ik heel erg zeggen. Dit wordt Kruse. Let maar op. Kai Havertz! Oh mijn god, dan pak ik hem weer. Binnen hengelen. Ja, ja, ja. Dit is niet hengelen, maar... Dit is wel hengelen. Ja, ja, tweede keer deze livestream. Kai fucking Havertz. Oh my god. De op 1 na duurste speler van deze Team of the Season. En nogmaals, de beste middenvelder van de game misschien wel. Ja, hij wordt lijp. Ik ga meteen naar zijn party scherm toe. Dit is niet normaal. Ja, dan stopt hij die Sheffield meteen. Natuurlijk, joh. Oh, wacht. Hij wil denk dat Hegel. Zodat ik zijn pack ook open. Kai Havertz. Tweede keer al. Wat?